Ronnie fucking Stam. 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 Dagelijks HD. De vorige keer bij FIFA Fridays. Houd me blak. Ja, en vandaag gaan we proberen die titel te winnen. En als iemand iets weet van promoveren of kampioen worden, dan is het... Met Matsuntjes. Wacht, huh? Oh, dit wat we voor... Deja vu. Nou ja, ik wil er nog even op terugkomen. Bruh. Suntjes komt erin. Zeefuikie komt... Wacht. Ik dacht dat ik serieus de divisie wilde spelen. Tikkie tik. Tegenstander. Kut, wat? What the fuck? Nou, we gunnen Genero wat meer diepteballen. Kom op met je pees erachteraan. Oké, dit heeft lekker veel zin. Tikkie tik. Wie kan vertellen... Boe, Generootje. Is dat je broer of niet? Hoe maken we dit af? Bam, bam. Het smikkelliedje staat weer aan zoals jullie kunnen horen. We kunnen smikkelen van de 3-0. Ik stond in de winkel en de vrouw voor mij kocht chroma bakvet. Wauw, dit verhaal. Echt nog nooit meegemaakt in de geschiedenis. Dit is zo triest, hè. Van Persie komt erin en ik las dus zo'n comment van like als je diks weer terug wilt in FIFA. Nou, kerel man. Speciaal voor jullie alle duimpjes omhooggevers. Leuk hè, Dixie? Slik. Nou, dan kom ik dus tegen dit team. Rusten met 0-0. Dit is een penalty. De penalty wordt feilloos binnengeknald. En zo winnen we dit potje 1-0. Wow. Leuk. Slik. En ik zou jullie eens een heel leuk verhaal vertellen. Weet je wat het was? Dus ik kreeg dus een... Nee, ik werd gebeld door Johan Derksen en die zei ik heb een goede speler die je moet kopen. En ik deed het gelijk. Ik ging naar die markt en ik kocht... Ronnie fucking Stam. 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 Weet je echt Ronnie fucking Stam? Ja. Ja? Ja. Is het echt waar? Ja, tuurlijk. Ronnie? Hij heet ook Ronnie. Houd me blak. Er zit trouwens iets boven je lippen, Ronnie. Wat is dat? Smeer het er eens even af. Oh, wacht, het is een snor. Leuk grapje, Dick. Slik. Vind je het lekker om met een rechtsback als Ronnie Stam naar achter je te spelen, Arjen? Nee? Fuck off, man! Weet je wat we dan gewoon doen? Ronnie fucking Stam. Stam, bruh. En in de volgende wedstrijd... En dan moet... En de eerste... En de... Keukenrol. En de volgende wedstrijd is tegen... Pam! Telefoontje. En we beginnen lekker Memphis! Boom, ik ben echt een fanboy ineens van Memphis. En dat hij een goede man is in de spits, gaat hij bewijzen. Ronnie! Fucking Stam, bitch. En die bal gaat er nog bijna in ook. Wat een... Fucking Stam. Maar ik blijf het zeggen, Inform Snyder, hij is mijn held. Volgens mij is hij nooit meer op de markt te vinden. Wordt gehaald, geef niet op. 3, 2, 1. Lekker. Helaas komt hij door en scoort hij de 2-1. What the fuck? En dan besluit ik te wisselen. Zit Zeefuik daar nou op de bank te janken? Tikkie tik. Ja, hij gedraagt zich beter dan Kazim. Alles behalve vrolijk. Ik ben vandaag wezen liggen. Het is 2-1 in de 75e minuut. Vind ik dat eindelijk daar Ronnie Stam moet toeslaan. Ziet hem volgen. Ronnie. Heb ik gescoord? Had je een paar pillen op zo, die ogen gek. Gewoon even een pilletje gedaan, Ronnie. Ja, tuurlijk. Kun je er voor mij ook niet in regelen? Ja. Ja? Maar ik hoor van je, hè. Mooie kerk trouwens. Zo, poh, schitterend kerkie zeg. Poh, Ron, wat vind jij ervan? Houd me blak. Houd me blak. Houd me blak. Gele vla. Smeer je in blik. Smeer je in blik. Smeer je in. Smeer in, Lied. Hey, wat is dat ook weer? We gaan weer. Hey, smeer in. Inform Nassing Hype. Op het moment dat ik dit spreek, weet ik niet of Narsing in Inform krijgt. Waarschijnlijk niet. Maar IE, gun ons een smerig kaartje. Inform Nassing B. Het gebeurt toch niet waarschijnlijk. Ja, rijst. En dan is hij hierdoor aan de zijkant. Moet je zien. Hij geeft die voorzet. Wordt gemist. Wordt ingeschoten. Maar daar is Krul. Kan hem niet vinden, waar is Tikkie Tik? Is hij uit zijn broek geslopen? Of zijn mandje ingekropen? Nee. Maar tot slot verdient nog één man een cash op zijn mooie taart, op zijn mooie kapsel. Hier verspeelt zijn keeper de bal. Hij tikt hem in de voeten van weet ik voor wie. Hij gaat naar Ronnie Stam en Ronnie Stam denkt...
Niks. Hij heeft echt één ziek longshot gescoord. Die heb ik ooit te laten zien, maar fucking Ronnie Stam. Nee, het is niet fucking Ronnie Stam. Het is Ronnie fucking Stam. Sorry voor het gescheld. Johnny smeert zich in. Ik win. Doe een driedubbele spin. En 9 punten erin. Die kant-en-klare tomatensoep boeien op, gek. Ik ga even poepen. Doei. Hey Ronnie, kerel man! Krijg ik mijn pilletjes nog voor jou of niet? Ja. Gaat het nog 10 dagen duren of zo? Ik weet niet of het 10 dagen is. Dat kan ook zo maar morgen zijn of overmorgen. Ja, opgemieterd, gauw. En ik zag een comment van Max Grobbe, koop Man United. De Pai is veel cooler, like zodat Milan en Matty dit zien. Maar, misschien is hij extinct. Dat kan niet. Want die is extinct. Die is niks beter. En extinct. Man United is extinct. Bingo. Laten we gaan tellen hoe lang het duurt voordat je een simpele gouden 79-rated speler gesnijpt hebt. En dat verdient het smikkelliedje. Smikkelliedje. Nou, ik hoop dat jullie tevreden zijn, Maxi Grobby, hè? 9000 coins voor dit tekentje. Dit tekentje. Potje, oh, dat logo. 7000 coins, 9000 coins. Maar dit potje was echt zo'n basic potje waarin je er langs rent met Robert. Tikt hem breed op DOS. Want hij speelde in plaats van Ronnie. Fucking Stam. Dan rent hij er op precies identieke wijze doorheen. Kerel, man. Dat is echt een zieke redding. Maar het wordt 1-1. 2-1 voor hem. Toch nog 2-2. En we spelen gelijk. Dixie staan geblesseerd. Slik, slik. De volgende comment kwam van Hekkie TV. Hekkie. En die zegt, koop Hansen in de spits challenge. Hoep, boom. Martin Hansen, de hakjeskoning. Dit is Hansen. De vrije trap is... Ja, dat ga ik niet laten zien, want je weet het al lang. Maar helaas is Hansen extinct. En die is niet zo makkelijk te snijpen. Echt raar. Dus besluit ik te gaan voor Mister. Wat staat hier? Juwelier Knoef. Wat zeg je nou? Wat staat hier? Stef. Stef. Wanneer ik Ermo Osso ga, staat straight money blowen. Straight money blowen. Wij zijn met z'n allen onderweg naar de Visie 1. Maar jij bent... Onderweg naar die Carlo Penthouse. Carlo Penthouse. Straight money blowen. Straight money blowen. Deze man is 23 jaar. Ons sport compleet omdat hij een paar miljoen op zijn bankrekening heeft staan. En laat me weten in de comments, dames en heren. Wat weet je van deze belt? Wat weet je van deze belt? Helemaal boven is van mij. Je moet in de volgende aflevering maar gewoon je kwaliteit op het veld laten zien. Deze is vooral mijn matties toch. Check als ik thuis kom, hè. Gelijk. Check wat ik gelijk doe. Check, check. Ja, Kees, jij mag je verhaal volgende week doen. Deze is vooral mijn matties toch. En een duimpje omhoog voor Ronnie fucking Stam. Houd me blak. Ik ben vandaag wezen liggen. Waar ben je wezen liggen dan? Het was een beetje een speelpark. Mocht je van je moeder al wel van die hoge glijbaan af dan? Nee, dat nog niet. Nee. Wanneer wel dan? Ja, dat weet ik nog niet wanneer ik dat mag.